Hey, ik ben de kleinste man. En ze hebben mijn naam ook goed gezegd, hè? Ja, dit was echt. Ja. Ja, is mooi. Nou, ik denk dat ik wel de oudste ben van Nederland. Ik ben 64. Want dat zijn allemaal stuk voor stuk in hun jonge jaren kampioenen geweest. Maar ja, ik heb hun toch verslagen. Hè. Ja, hier ben ik echt ja, van de wereld geworden. Ja. Die eerste van de wereld. Hè. Ja, stuk. Cor is eigenlijk ingenieur. Maar hij begon 25 jaar geleden een sportschool. Met zijn gespierde lijf won hij al vele prijzen en kampioenschappen. En nu mag hij zich ook wereldkampioen noemen. Bodybuilden is voor Cor echt een way of life. Ik ga mijn eten maken. Het is lekker hoor. Het is heel eenvoudig hoor. Het is rijst met kip. 1 minuut, dan moet hij goed zijn. 80% is voeding. En de rest is goed trainen en rusten. Volgens mij is hij klaar. Ja. Kijk, zo ziet hij eruit. Ja, weet je, het geheim heb ik eigenlijk niet. Ik ben ook maar een mens, dus je moet altijd je hoofd erbij gebruiken. Het is jouw lichaam. Nou, smakelijk eten. De bodybuilding heeft een naam gekregen. Hè. Die denken allemaal van dat zijn patsers. Die zijn dom hè, en al die dingen meer. En dan komen ze mij tegen en denken, shit. Ik ben een perfectionist, ja. Ik wil altijd de beste zijn. Dat is waar. Het is net een wijn die je bewaart. Hè. En mate ze ouder worden, zijn ze nog lekkerder. Zo moet je dat zien. Nou, zo zie ik dat met bodybuilding ook. Hoe ouder je wordt en je blijft trainen, hoe beter het alleen maar voor je lichaam is. Maar gebruik je hoofd. Bij elke beweging en ademhaling die ik maak, dan zie je het. Ook met alles, dus ook met mijn kaken. Als ik ga eten, dan zegt iedereen ook, tjee, wat heb je toch mijn spieren hier zitten. Als ik niet meer zou gaan trainen nu, dan gaat dat hier anders uitzien. Wordt het een beetje blubber. Ze gaat het blubby. Dat is een gevolg van mijn navelbreuk. Ja, dat heb ik hem kapot getrokken. Dus rechts omdraaien. Weet je, en dan deed ik het zo. Dus ik camoufleer dat een beetje. Hier, ja. Hier heb ik er last van. Ja, ik ben zo ijdel, man. Schijt maar. Thank you, gentlemen. Only athletes, please. Leuk. De oude knakkers nog ziet, man. Je wordt het niet zomaar. Dat doet je toch wel wat, ja. Yeah.